kan vertellen dat we inmiddels 2 jaar, maar toch zoveel deelnemers hebben. Van Oud-België, van Noord-Limburg, maar ook van Noord-Nederland. Dus het is echt een open Limburgs geval geworden. Hoeveel deelnemers zijn er? 22 extra wij. En wie lang doet je dit al? Dit is het 11e jaar, dus we behoren het te kennen. Dat we eigenlijk een jaar organiseren, gewoon kijken naar beelden op andere plaatsen. Contact hebben we inmiddels met die beelden, zeggen van dat moeten ze in de gaten houden, want dat is een goede. En ze was eigenlijk het hele jaar aan het zoeken. En zo in het begin van het jaar beginnen we echt te organiseren. Van de route, de omkleedruimte, alles wat erbij komt. Want waar komen de standbeelden allemaal vandaan? Ze komen uit de kop. Eén uit heet ze, dat is Davy. Eén uit de route, 2 uit Lommel, uit Temse in België, uit Hulst, Zeeuws-Vlaanderen, nog één uit Zeeland en dan gaan we naar het noordoosten uit. Dus richting Hengelo en nog hoger. Zijn dit allemaal Limburgers of zijn het Limburgs kampioen? Hij zei dus dat ik wist. Ja, dat is goed. Ze zitten boven op de berg. Zo zit het toch? Ja, maar dat zijn de benen. Maar nee, man, dat is een echte berg. Nee, wat de oorlog zijn. Dat is de En is het moeilijk om die mensen bij elkaar te krijgen? Nou, het veld waar met is best nog gekend. En we hebben het grote voordeel ten opzichte van alle andere Oost de Koor. Als je in Hengelo komt of in Den Bosch, dan stuur je met de ruk die beeld je althans naar de winkel die net uitverkocht is of de koop stuurt. En Marie is, wat zelfs, mooie hoezen, mooi wit, mooi decor. Want ze zoeken nu zelf goed dat ze voor het wit staan en niet net voor regenpiep en zo. Want ze weten dat er, honger is er niet in je foto's willen gemaakt daarmee. We kunnen er al goed lopen zingen. Ja. Zet. Hey! Ah. Wat vinden de deelnemers er zelf van? Weet je daar iets van? Ja, dat weet ik. Ze komen hier, wat ik net al zag. Ze vragen zelf wat ze met mogen doen. Want
wat ik net zag, hier is het decor zo prachtig. En we zoeken voor ieder beeld, zover mogelijk, de goede plek uit. Die mevrouw die een beetje verder staat, die wil in het groen staan. Dan zitten we zo in het groen. De Neptunus achter mij, dat moet bij het water zitten. Dus het is wel smaal water, maar het staat op bij het water. En zo proberen we, geen dit altijd, maar voor iedereen toch een juiste plek te krijgen. En dat weten ze ongeveer. Mooie plaats, hoor, mooie plaats. Dus ze komen graag aan toe. Kom ik hier aan toe, joh. ging tussen de ambulance en die ging steeds. 4 uur, ja, dus 4 uur. Voor de 4 uur. Dat wil ik niet zien, hè, op zo'n festival wie dit. Kom op.